Het is 5 uur. Goedemiddag en welkom bij Joet. Een spannende dag Joet van theaterselskip Triater. In Den Haag wordt te praten over de bezuinigings op cultuur. En de minister wil de structurele subsidie van Triaters crossen, omdat het theaterselskip net van nationaal belang is. Maar een grutpad van de Tweede Kamerfractie stinkt ter oorzoor en wil dat Triater een sanneemde culturele basisverkenning bloot. Triater beroept zich terecht op het feit dat het enige Friese theatergezelschap is. En wij hebben dan ook een motie voorbereid om Triater in de BIS te houden, in de infrastructuur. Dan waten Joet ook nog praten over de bezuinigings op de media. De minister wil de regionale omroepen onderbrengen op Nederland 3. Maar dat betekent net dat Omroep Friesland als omroep ophoudt te bestaan. De regionale omroepen verdwijnen niet en de culturele, maar ook bijvoorbeeld de calamiteitenfunctie, heel wezenlijk, die moet natuurlijk overeind blijven. Klip en klaar. En als Triater structurele rijkssubsidie behoudt, moet het theatergezelschap dus drastisch bezuinigen. Zakelijk leider Siad Smit houdt rekken met een bedrag van €400.000. De opkomst van het Fries protest richting Den Haag wie einst teleurstellend. Maar dan liet ze 50 acteurs, muzikanten en kunstenaars melden haar bij het theatergebouw om te protesteren tegen de onkundige bezuinigings op cultuur. En als Triater trots de motie van VVD, CDA en PVV subsidie behoudt, moet het toneelselskip toch bezuinigen. Nou, het risico is dat we middelgrut worden en dan gaan we naar een oordeel miljoen en dan gaan we de 4 ton op achteruit. Dus dat is toch een behoorlijk bedrag. Dus toch naar Den Haag? Toch naar Den Haag, maar net alleen voor u, echt voeren. Met een verrassingsoptreden van De Dijk is de 30e editie van Oerol op Skilge just te jong afsletten. Zowel De Dijk als Oerol bestaan dit hier 30 jaar. Reden voor een feestje en dat valt goed in de smaak bij de bezoekers. Echt helemaal onwijs. Kan niet beter, gewoon zon schijnt, heerlijke dag, de laatste dag van Oerol en dan met De Dijk als afsluiting nou. Helemaal top. Het theaterfestival op Skilge lukt tussen de 50 en 54.000 bezoekers. Dat is haast volle als vorig jaar. Het minderwaarts waren net voor een soort problemen. Er is maar één vaststelling net teruggaan. De kans is groot dat hoe 4 jaar een peloton professionele hutfietsers de Alversterrentocht riet. De Vuelta, de Ronde van Spanje, wordt aan rieden in het noorden. In 2009 binnen de proloog en een etappe in Drenthe rieden. En dat is de organisatie goed bevallen. Er wordt nog hutwerken om de profronde in 2015 weer naar het noorden te helpen. De Alversterrentocht zou een mooie etappe wezen. Kunstencentrum Parnas in Ljouwert moet eindelijk definitief dicht. De collegepartijen binnen Terroriens. Er blijft een lied centraal gebouw bestaan. Muziekles wordt van 2013 in de weekend en op Squalnjoen. De Raad van de Middenbrand West in Bennenopvang het Bijenhuis in Drachten. Nadat de jood een nijdak op het gebouw kwam is reek op het dak ondutsen. De bijen wienen op het moment van de brand al naar Hoesta. Het gerechtshof in Ljouwert loopt 3 dagen uit voor het hege beroep in de zaak van de vermoorde Marinus Ooms van Houlerwiek. Marinus Ooms is in oktober 2006 deervoen in de slipkamer van zijn wenning. Hij is door geweld om het leven gebracht. In de zaak binnen 3 vertochten veroordeeld tot gevangenisstraffen van 10, 15 en 18 jaar. Ze binnen alle keer in hege beroep gaan. De zaken worden woensdag, donderdag en vrijdag tegelijk behandelen. De politie had 2 Friezen oppakt voor mensenhandel. Ze zijn mogelijk verantwoordelijk voor dwongen prostitutie van 3 famkes uit Bulgarije. De beide vertochten, een 30-jarige Ljouter en een man van 24 jaar uit Snits, gaan een escortbureau in Jereveen. Daar lieten ze 3 famkes onder dwang voor haar werkje, wils die net uitbetellen waren. De famkes gingen eerst in de Ljouter prostitutie werken, maar wienen het toch bemiddeling van 2 mannen uit Bulgarije naar Jereveen te hellen. Nee, hier is gewoon sprake van mensenhandel. In principe wil je uitbuit voor die mensen die sto leveren heeft en daar wil je net van betellen. Nou, dat is eenzelfde vorm van uitbuiting die bijvoorbeeld wel op meer plak en plak vinden van mensen die in kassen bijvoorbeeld werken. Alleen hier is het altijd seksgerelateerd. Nou, dat is toch wel correct iets van een orenorde, maar er is echt sprake van mensenhandel. De politie sluit meerdere aanhoudings net uit. De vergunning van het escortbureau wordt inlutsen en de website is intussen op zwart zet. Simson, dat is de naam van een postdo die het van een man in Ljouwert voor een recordbedrag van €50.000 verkocht is naar België.
Eigenaar Cor van der Ploeg kreeg 24 jaar op zijn jiddy een doof van de familie Norman uit Knokke. Simpson is een afstammeling daarvan. Hij won verskate internationale wedstrijden. Notelia het er ophouden wil, maar de leefhaverij keep de Belgische doormelkers haar oude bloed waarom. En ze hadden een recordbedrag van €50.000 voor. De duif is ook een edeldier en voor ons ja, een grote passie. En als u het geluk hebt dat je dat kunt, ik zit ook nog in zaken en dat je dat kunt op die manier betalen, dan is dat een gelukkige dag. Simpson moet als dekdo in België voor nieuwe kampioenen zorgen. En dan ben we daar gewoon het waar. Joene vannacht bleef het waren maar een graad als 20 en morgen liek als joet een dag maar een soort zinnen. De temperatuur wordt tropisch tussen de 30 en de 32 graden. En dat zou voor het nieuws in het kwad. Dadelijk heer en de sport in Boppenslag en joet dit er om 6 uur weer. Goeie dag verder.